allen groot en klein bij mij binnenlopen. Laat de mensen tot mij komen over alle wegen. Laat de mensen tot mij komen, houd ze toch niet tegen. Want de poorten van mijn recht gaan ook voor hen open. Als ze aan een kind gelijk bij mij binnenlopen. Dag jongens en meisjes, welkom bij een nieuwe aflevering van Laat de kinderen tot mij komen. Mijn naam is zuster Latifa Cairo en ik ben van gemeente Emmanuel der EBGS. En het is weer fijn voor mij om vandaag hier te mogen zijn om de vertelling te doen. Yes? Dus nogmaals, nodig je vriendjes, je vriendinnetjes, je broers, je zusters, iedereen uit. En laten we samen luisteren en kijken naar de vertelling van vandaag. Vorige week zijn we begonnen met het verhaal van Nehemia en vandaag gaan we dus verder. Maar alvorens ik dus verder ga met het verhaal, wil ik dus jullie een vraag stellen. En mijn vraag luidt als volgt. Wanneer was de laatste keer dat je de Heere God hebt gevraagd wat jij voor hem kan doen? Weet je, meestal vragen we de Heere God, Heere, mag ik dit? Mag ik een fiets? Mag ik een zeil? Mag ik geld? Mag ik? Maar wanneer is de laatste keer dat je de Heere God hebt gevraagd, Heere, wat kan ik voor u doen? Voordat ik verder ga met de vertelling, wil ik dus even kort met jullie kijken naar een tekst. Gehaald uit Handelingen 9 vers 6. En als je in de Bijbel gaat lezen, is het misschien anders verwoord, maar we hebben dus het een beetje makkelijker voor jullie gemaakt. En daar staat geschreven, Heere, wat wilt u dat ik doen zal? Handelingen 9 vers 6. Nogmaals, Heere, wat wilt u dat ik doen zal? En vandaag gaat de vertelling een beetje daarover en in het verloop van het verhaal zal je dus een beetje verder horen over deze tekst. Als jullie de vorige week hebben gekeken en geluisterd naar de vertelling, dan was het dus zo dat Nehemia had gehoord over Jeruzalem. Dat de muren verwoest waren. En het had hem heel verdrietig gemaakt en hij had gebeden en de koning gevraagd als hij hem dus mocht sturen om de muren te herbouwen. En de koning had hem dus goedkeuring gegeven. De koning had hem verder ook brieven gegeven en zo kon hij dus op weg gaan. En zo begon de reis en ik geloof dat hij enthousiast was om te gaan. Weet je, blij dat hij toestemming had gehad en dat de Heer hem had geholpen. Want het was niet vanzelfsprekend of het was niet gewoon van, oh ja, koning, mag ik even gaan, dat hij mocht gaan. Maar de Heer had dus voor alles gezorgd. Dus hij ging zo op weg met de brieven. En weet je wat ook zo mooi was? De koning zorgde ook ervoor dat er enkele soldaten meegingen met Nehemia om hem onderweg te beschermen. En zo gingen ze dus op weg en ze kwamen bij verschillende steden en hij wees ze dus die brieven. En doordat hij ze dus die brieven van de koning wees, mocht hij dus door dat gebied gaan. Want de koning had het hoogste woord en de koning had hem dus toestemming gegeven. Dus kon hij dus zonder moeite zijn reis doorlopen. En zo gingen ze dus op pad. En het was niet net hier om de hoek, het was een hele lange reis. En na een bepaalde periode kwamen ze dus aan in Jeruzalem. En zoals je hier ziet, zagen ze in de verte die verwoeste muren. En zo ging Nehemia dus verder. En weet je, Nehemia had dus de opdracht gehad van de Heere God om dit werk te doen. En zo wil de Heere God jullie ook gebruiken. Hij heeft met elk een van jullie een speciaal plan. En als je de Heere God dus vraagt, Heere, wat wilt u dat ik voor u kan doen, mag doen, dan gaat hij het ook vertellen.
En soms wachten we tot we grote dingen moeten doen voor de Heer. Oh ja, wanneer ik 30 ben, dan ga ik op het podium staan en iedereen vertellen over de Heere God. Maar zo jong als je bent, mag je de Heere God elke dag vragen: Heere, wat kan ik voor u doen? En dan gaat hij je misschien wijzen van: hey, iemand van je klas heeft geen brood, deel je brood met haar. Of iemand is verdrietig, bid voor die persoon. En zo kan je dus elke dag iets doen voor de Heere God. En ja, Nehemia liet zich gebruiken door de Heere God. Maar er waren 2 mensen genaamd Sanballat en Tobia. En een van ze was dus een landvoogd en de andere was een gouverneur. En zij waren helemaal niet blij met de komst van Nehemia. Zonder dat Nehemia ze iets had gezegd, wisten ze dat hij gekomen was om die muren van Jeruzalem te herbouwen. En ze vonden het niet goed, want zij wilden alleen belangrijk zijn. Want die muren straalden eigenlijk macht uit. En doordat die muren van Jeruzalem er zo verwoest bij lagen, waren ze eigenlijk open en bloot voor vijanden om het land binnen te komen. Dus zij wilden eigenlijk dat Jeruzalem zo bleef. Dus toen ze Nehemia zagen, waren ze like: wat is hij hier komen doen? Hij moet niet komen. Wat? En ze waren eigenlijk dus heel erg boos. En soms, als we Gods wil doen, dan zou je denken dat iedereen blij is van: oh, je bent een christen en zo, je bent lief en al die soorten dingen. Maar nee hoor, sommige mensen houden juist daarom niet van je. Van: oh, je bent christen dus. En dan gaan ze een heleboel gemene dingen doen. Ze gaan leugens over je vertellen, ze gaan jokken, ze gaan roddelen. Ze gaan je pesten, plagen. Een heleboel vervelende dingen die je eigenlijk verdrietig kunnen maken. En dan zou je kunnen denken van: misschien moet ik dan de Heer Jezus niet volgen. Maar nee, juist kan je de Heer Jezus vragen om je te helpen. Zoals jullie weten, had de Heer Jezus het ook heel erg moeilijk toen hij hier op aarde was. Vooral de laatste periode waren er ook mensen die gemeen tegen hem deden. En hij had niets verkeerd gedaan. Ze hadden hem geslagen, op hem gespuugd, gegezeld, een heleboel dingen. En hij had nooit iets verkeerds gedaan. Dus als hij het moeilijk heeft gehad, dan gaan wij het ook moeilijk krijgen. Maar we hebben de Heere God die ons zal helpen, die ons zal sterken, zodat we heel dicht bij hem blijven en dat we niet opgeven. En zo gaf Nehemia ook niet op. Hij luisterde niet naar ze. Hij wist dat God hem geroepen had om iets te doen en het was belangrijk voor hem om Gods wil te doen. En zo, na 3 dagen, nadat Nehemia in Jeruzalem was, ging hij dus 's avonds, toen iedereen sliep, kijken naar de muren. Hij ging dus kijken hoe het er precies eruit zag. En hij ging dus, want hij moest weten van: oké, met welk werk begin ik? Hij kon niet gewoon: oké, we gaan beginnen hoor. Nee, hij moest kijken van: oké, deze muur ziet er zo uit. Oké, ik ga zoveel spullen nodig hebben, zoveel hout, zoveel dit. Je moet eerst kijken en dan pas start je met het werk. Weet je, alles heeft zeg maar een kostenplaatje. En zo ging hij dus 's avonds met een paar vrienden, mensen die hij wel had gezegd, want hij had eigenlijk nog niemand anders gezegd waarom hij er was, ging hij dus kijken. En ja, in Gods woord staat ook geschreven dat je altijd voorbereidingen moet treffen. Dat alles iets kost. En eigenlijk kost het ook wat om de Heer Jezus te dienen. En dan denk je: wat kost het geld om de Heer Jezus te dienen? Nee. En weet je wat het wel kost? Je eigen verlangens aan de kant zetten. Weet je, soms als kinderen, maar ook als volwassenen, willen we alleen maar leuke dingen doen. Bijvoorbeeld, we hebben vandaag zin om uit te slapen, te liggen. We willen de hele dag games spelen, weet je. Maar soms gaat de Heere God van je vragen dat je juist de ander gaat helpen. Dat je juist mama helpt met vaat. En soms heb je geen zin. Maar wat is voor jou belangrijker? Je eigen ik, wat jij wil, ik. Of datgene wat de Heere God van je vraagt. En dat bedoel ik dus, dat het iets van je kost. Dat je moeite moet doen. En eigenlijk
je eigen verlangens aan de kant zet. En op een gegeven moment als je zo gaat groeien met de Heer, dan ga je zien dat jouw verlangens en zijn verlangens één worden. Want je gaat ook fijn vinden om de ander te helpen. Je gaat het fijn vinden om mama thuis te helpen. Je gaat het fijn vinden om, weet je, voor zieken te bidden, om voor anderen te zorgen. En zo waren ze dus die avond daar en Nehemia had dus gezien wat het allemaal zou kosten en wat hij nodig zou hebben. En toen was hij dus eindelijk zover om de rest te vertellen. Hij riep dus de leiders bij elkaar en hij vertelde ze dus dat hij met een bepaalde bedoeling naar Jeruzalem was gekomen. Hij vertelde de mensen dat de Heere God het verlangen in zijn hart had geplaatst om naar Jeruzalem te komen om te helpen. Hij vertelde over de koning die hem toestemming had gegeven. Hij vertelde over de brieven en de soldaten die mee waren gekomen. Hij vertelde dus alles aan ze. En hij vroeg dus aan de Israëlieten, aan de leiders, willen jullie mij helpen? Want ik kan het niet alleen doen. Zo'n grote stad, zoveel, om dit alles weer te bouwen. Ik kan het niet alleen. Dus ik heb jullie hulp nodig. Willen jullie mij helpen om de muren weer op te bouwen? En wat denk je dat ze zouden zeggen? Ja, ze zeiden ja, we gaan u helpen. Vooral toen ze hadden gehoord dat de Heere God dat in hem had geplaatst. Het verlangen om die muur weer te bouwen. En zo verspreidde het nieuws zich onder de andere Joden, de andere Israëlieten. Maar Tobia, Sanballat en er was eentje bijgekomen, Gesem, die drie lachten ze uit. Ze dachten van, jullie gaan die muur bouwen. En ze begonnen ze uit te lachen. En van, deze mensen zijn echt niet helder. Denken jullie dat jullie in opstand gaan komen tegen de koning? Maar Nehemia zei dus tegen ze, en ik ga het voor jullie lezen. De God des hemels, hij zal het ons doen gelukken. En wij, zijn knechten, zullen ons gereed maken en bouwen. Jullie hebben niets anders toe te voegen. En weet je, er zullen altijd mensen zijn die van Gods pad zullen proberen af te trekken of af te halen. Maar als je weet dat God je heeft geroepen voor iets, gehoorzaam hem. Hij gaat je helpen. En dan moet je niet luisteren als mensen zoals die andere drie spraken. Moet je niet luisteren, maar blijf gewoon gefocust. En vraag de Heer, net als Nehemia, wat jij voor hem kan doen. Hoe jij het verschil kan uitmaken in de levens van anderen. En weet je, de volgende week gaan we dus verder om te horen hoe het verder is afgelopen met de bouw van de muren van Jeruzalem. Ik wil jullie bij deze echt bemoedigen. En ja, dat je vandaag, wanneer je zo misschien in je kamer zit, dat je de Heere God vraagt: Heere, wat wilt u dat ik doen zal? Yes? En voordat ik jullie groet, gaan we even bidden. Trouw God en Vader in de hemel, Heer, ik dank u wel, Heere God, voor het verhaal van vandaag. Dank u wel, Heere God, dat Nehemia bereid was om datgene wat u hem had opgedragen te doen, Heere. Dat hij gehoorzaam was, o Vader. Dat hij niet heeft geluisterd naar Tobia en Sanballat, maar dat hij uw wil heeft gedaan, o Vader. Dank u wel, Heere, ook voor de Israëlieten en de leiders die bereid waren te helpen aan de opbouw van de muren van Jeruzalem, Heer. Heere, en zoals u Nehemia geroepen had, o Heer, geloof ik dat u ook ons, de kinderen thuis, de volwassenen, geroepen heeft, o Vader, Heer. En dat we niet hoeven te wachten op een grote opdracht, Heer, maar dat we kunnen beginnen met het kleine, o Vader. Trouw zijn in het dienen van u, Heer. Gehoorzaam zijn aan u, Vader. Uw woord te lezen. Liefdevol om te gaan met anderen, Vader. Liefdevol om te gaan met mensen die eigenlijk gemeen naar ons zijn, o Vader, Heer. Dat we daarin groeien, o Vader. Dat we werken aan onszelf, Heer. Heer, ik dank u wel, Heer, dat u een plan heeft met elk een van ons, Heer. En ik bid, Heer, dat uw wil zal geschieden. Dat we vandaag ook, Heer, zullen vragen: Heer, wat kan ik voor u doen, Heer? Dat we niet alleen vragen: Heer,
kunt u dit voor mij doen, maar dat we u vragen, Heer, wat kan ik voor u doen, o Vader. Heer, wilt u zo met ons zijn, wilt u ons beschermen, behoeden en bewaren, Heer God. En ik bid, Heer, voor een persoonlijke zegen voor elk een die kijkt, o Vader. Heer, gaat u zo uw gang. Zo loof ik en prijs ik u in Jezus' naam. Amen. Zo, dat was de vertelling van vandaag. Ik hoop dat jullie iets hebben geleerd eruit. En wees lief voor elkaar. En dan zie ik jullie de volgende week weer. Bye bye. Lees je Bijbel, bid elke dag. Lees je Bijbel, bid elke dag. Bid elke dag, bid elke dag. Lees je Bijbel, bid elke dag. Als je groeien wil. Als je groeien wil. Als je groeien wil. Lees je Bijbel, bid elke dag. Als je groeien wil. En nu in het Engels. Read your Bible, pray every day. Read your Bible, pray every day. Pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day. If you want to grow. If you want to grow. If you want to grow. Read your Bible, pray every day. If you want to grow. Read your Bible, it's good for you. Pray every day, no matter what you do. Read and pray and sing this song. Do all three and you can't go wrong. He is the King of Kings. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. He is the King of Kings. He is the Lord of Lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Van je doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen en dan ben je nooit alleen. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Van je doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen en dan ben je nooit alleen. Je hart is net een huisje waar het gezellig is, maar het is er nog zo donker, er is iets wat ik mis. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Van je doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen en dan ben je nooit alleen. Je hart is net een huisje waar het gezellig is, maar het is er nog zo donker, er is iets wat ik mis. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Van je doe hem open voor God, want de Heer wil bij je wonen en dan ben je nooit alleen. Is je deur nog op slot? Is je deur nog op slot? Van je doe hem open voor God, want de Heer wil bij
praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Yes, that's the book for me. I stand alone on the Word of God, the Bible. The Bible. Yes, that's the book for me. I stand alone on the Word of God, the Bible. Give me a B. Give me an I. Give me a B. Give me an L-E. The B-I-B-L-E. Yes, that's the book for me. I stand alone on the Word of God, the B-I-B-L-E. The B-I-B-L-E. Yes, that's the book for me. I stand alone on the Word of God, the B-I-B-L-E. I stand alone on the Word of God, the Peace like a river, I got peace like a river. I got peace like a river in my soul. I got peace like a river, I got peace like a river. I got peace like a river in my soul. I got love like an ocean, I got love like an ocean. I got love like an ocean in my soul. I got love like an ocean, I got love like an ocean. I got love like an ocean in my soul. I got joy like a fountain, I got joy like a fountain. I got joy like a fountain in my soul. I got joy like a fountain, I got joy like a fountain. I got joy like a fountain in my soul. I got peace and joy like a river. I got peace and joy like a river. I got peace and joy like a river in my soul. I got peace and joy like a river. I got peace and joy like a river. I got peace and joy like a river in my soul. I got peace and joy like a river in my soul. I got peace and joy like a river in my soul. Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black, and white, they are precious in His sight.
Jesus loves the little children of the world. Jesus died for all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus died for all the children of the world. Jesus rose for all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus rose for all the children of the world. Jesus loves the little children, all the children of the world. Red, brown, yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Yo. Never failing, but let mercy fall on me. But everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope